Die oudste kanalen is die oudste drukken, die wijzen drukken in deze wat we nu gaan doen, in de bruiningssysteem. Nee, of dan moet ik er een aantal waarden van een restaurant. Goed gedaan. Ja. €2.000 Lekker hè? Ja. Lekker draaien, €2.000. Geen vogels of fluiten, ga ik niet naar buiten. We gaan op. Niet te hard maken, dus. But you also, they make the new now, but then the old, and then one is
Gebeld. En er, dat is dus vervelend.